Hi, het is weer tijd om de maand januari te gaan samenvatten. Roundup samenvatten. Ik weet ook nooit zo goed hoe ik dit moet noemen. Het is niet, ja, roundup, we zijn niet Engels. Maar samenvatting vind ik ook altijd een beetje... Ik heb in januari een aantal dingen geprobeerd... Ik ben helemaal niet voorbereid, dus ik ben het nu gewoon even uit mijn doos aan het pakken. Zo, die hoort bij die dingen. Dat heb ik ook geprobeerd. De nieuwe, was dat in februari? Dat weet ik niet. Nee. Nee. Nou, in ieder geval de nieuwe collectie van Catrice. Ik heb deze. Dit zijn de highlighters. Met een tuutje, dus niet met zo'n sponsje. Deze gebruik ik zeg maar als primer onder de foundation. Niks mis mee. Hartstikke fijn. Ja. Gewoon prima echt. Meer dan prima. Ik had een 5 in een box besteld. Deze. Voor de allereerste keer. Hè? Ik ben niet zo oogschaduwig. Vond ik een hartstikke leuk paletje. Deed het ook prima. De brow stick. Daar had ik mijn bedenkingen bij. Maar ik vind hem echt heel fijn. Ja, ik moet mijn wenkbrauwen nu nog doen. Dus zullen we dat gelijk even doen dan? Ik ga gewoon met de hele stick zo over de haartjes heen. En het is ook gelijk gewaxt. Kijk, het geeft ook gelijk meer kleur. En dan draai ik hem om, zodat ik de punt een beetje heb. Voor de staart. Hoe snel kun je je wenkbrauwen doen? Ik denk serieus dat ik hiervan een aantal ga halen. Zodat ik die op voorraad heb, want die zullen ze ongetwijfeld weer eruit doen. Oké, zo snel doe je dus je wenkbrauwen met dit product. Ideaal. De Holiday Skin Bronzer. Het is een beetje aparte structuur. Het voelt een beetje zacht, creamy bijna. De highlighter weet ik nog niet. Maar de bronzer is mooi, absoluut. De blush. Dit is de Marble Blush van Cheek Lover. Mooie kleur, maar heel veel pigment. Voorzichtig als je hem opbrengt. Ik had het Sun Glow Eye & Cheek Palette. Dat is deze. Ja, leuk. Ja, niet heel erg dat je denkt, woehoe, maar leuk. Ik had de... Smoother Plumping Primer Concentrate. Primer, ja, het doet niet heel veel. Het is niet smoothing of zo, het doet niet heel veel. Ik had 2 van de potloden. Deze is toch echt wel heel donker hoor. Deze is echt heel donker. Dit is voor mij een fijne kleur. Deze gebruik ik ook gewoon. Maar deze gebruik ik dan als een lipliner. Kleur ik hem in met deze. Het is heel mat, maar niet droog. Het is heel creamy als je het opbrengt, maar niet vervelend. Ik heb 2 van de Plump It Up Lip Glosses. Ja, het plumpt niet. Serieus niet, maar goed. Mooie lip glosses. Wat ik ook heb is de... Ja, dat. Hoe heet het ook alweer? De Scandalous Matte.
Ik heb de kleur 030. Mooi, mooi, echt mat, niet uitdrogend op je lippen. Echt helemaal prima. En wat ik heel graag wilde proberen, die ik nog nooit geprobeerd, dat was een oude release van ze. Maar dat was de All Matte Shine Control Poeder, maar dan Healthy Look en dan is het Natural Glow. Fijne poeder. Ik vind dit een fijne poeder. Vervolgens had ik ook een aantal dingen van Milani geprobeerd. Nee, niet van Milani, van Kiko. En dat is de... Ik ga mijn bril weer opzetten. Ik ga hem ophouden ook gewoon. Echt serieus. Dit is de Flawless Fusion Bronzer Powder. In de kleur 01. Ja, er staat geen kleurnaam. Dit is een mooie bronzer. Ja. Is het bijzonder dan een andere bronzer? Nee. Maar het is een mooie bronzer. Dan heb ik de Radiant Fusion Baked Powder in de kleur 01. Dit? Wauw. Wauw. Dit is een prachtige poeder. Ik weet niet of die echt vergelijkt. Ik zal nog even de bronzer laten zien. Ik weet niet of die echt vergelijkt met de Hourglass, want die heb ik niet. Maar ja, ik vind hem geweldig. Oh. Het nadeel van die verpakkingen, ik vind ze prachtig, is dat ik niet goed kan zien welke kant er open gaat. Oh, hier staat Kiko zo op de onderkant. Die kant gaat open. Dit is de Unlimited Blush in de kleur 12. Volgens mij is dit een soort beige roze kleur. Helemaal neutraal. Gewoon een neutral blush. Niet te veel poespas. Het zou bijna zo'n bronzer kleur kunnen zijn. Ik hou ervan. En dan hadden ze ook nog de Glow Fusion Powder Highlighter in de kleur 1. Ja, ik ben niet de grootste highlighter fan, maar deze was echt meer dan prima. En de Unlimited Stilo in de kleur 07. Vervelend dat die geen namen hebben. Dat is deze. Ik zal hem even goed laten zien. Wow! Sorry. Waar ben je? Oh, echt ook helemaal tegen de muur aan. Hoe dan? Serieus, hè? Hij lag echt helemaal tegen de muur. Nou goed, ik heb hem. Dit is hem. Zo'n stilo. Dit lijkt een beetje op de gewone lippenstiften die zij ook wel hebben. Deze. Kan je het zien? En dit is een... Ja, en nude kleur. Wat verrassend. Dit is de kleur. Dit is de kleur. Ik moet zeggen, ik heb ook zo'n stilo van MAC. Daar heb ik nog niet mee gefilmd. Maar ik vind deze fijner. Just saying. Dat zijn de producten die ik nieuw heb geprobeerd in januari. Nee, dat is niet waar. Catrice had ook nog de Tinted Serum Foundation. Ja, nou, ik heb een andere kleur besteld. Dit was de kleur 01, dit is de kleur 004. Deze is veel beter voor mij. Deze gaat naar iemand anders. En dan, ja, ik weet het nog steeds niet. Ik weet gewoon nog steeds niet wat ik daarvan moet vinden. Ik ben een beetje in de war, denk ik, door die foundation.
Vind ik hem slecht? Nee. Vind ik hem goed? Nee. Hij doet iets raars. Maar ziet het er slecht uit? Nou, ook niet. Is hij zo goed als de True Skin? In mijn optie niet. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Daar blijft het bij. Ik weet het niet. Dat waren de producten die ik heb geprobeerd in januari van 2023 al. Ja. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om even te horen hoe ik het dan heb ervaren. Hè? Want dat zijn producten die laat ik dan zien in een soort eerste indruk video. Of in een shoplogje. Of nou, wat dan ook. Maar ja, welke weten wat het uiteindelijk gedaan heeft. Dit heb ik dus gedurende de hele maand verder getest. Die foundation, ja, ik weet het niet. Dat wenkbrauwding, dat is toch... dat is magie. Magie. Nee. Zoals gewoon. Ik moet zeggen, ik ben ontzettend fan van de Kiko producten. Dit komt allemaal uit de gewone standaardlijn die Kiko heeft. Hè. Dit is, ja, ik vind de verpakking leuk, maar er komen altijd allemaal verder op. Dit komt uit de gewone standaardlijn. En dit is echt de moeite waard om te proberen. Kiko is echt wat dat betreft de moeite waard om te proberen. Laat even weten of jij deze producten hebt. Heb je ze geprobeerd? Wat vind je ervan? Alle advies en hulp is natuurlijk welkom. Heb je iets waarvan je zegt, dat moet je echt een keer proberen? Hoor ik het ook graag. Duimpje omhoog voor de video als je hem leuk vond. En dan zie ik jullie graag de volgende keer weer. Doei!